De bijeenkomst in het dorpshuis Het Trefpunt is georganiseerd door de gemeente. Vanuit het dorp wie een signalen kwam dat er verlet van wie. En dus gingen de dwarren om zo'n uur riepen. Mensen moeten het zelf weten. Het is dus ook, er is niet een programma of zo. Maar er zijn wel mensen van slachtofferhulp aanwezig. Een dominee is er, plaatselijk belang is er. Er zijn mensen van de gemeente. En als mensen behoefte hebben aan een gesprek, dan zijn ze van harte welkom. Wie de rechtszaak juist het Sint-Sietske Habe in een soort naaie schokkende feiten bekend worden over de dier van de fjouwe poppen. Maar toch wordt het net echt druk in het dorpshuis. Liet ze 15 dorpsbewoners maakt zich gebruik van de bijeenkomst om te praten over het drama. Er wordt samen gekeken naar het nieuws, er wordt gedeeld, er worden ervaringen uitgewisseld. Ja, en in die zin voorziet het in een behoefte. Wij vinden het heel prettig dat het niet honderden mensen zijn. Want daaruit blijkt ook wel weer de veerkracht van ons dorp. En dat ook de mensen het op hun eigen manier, in hun eigen kring, goed met elkaar kunnen delen. De paarden mochten net bijwijzen en ik woonde bezoekers van de bijeenkomst geen reactie aan Fruus camera.